We zijn hier weer met de combinatiekaarten en zoals jullie weten met combinatiekaart nummer 1, de ruiter, die ik nu ga combineren met kaart 11 tot en met kaart 20. Kaart 11. Waar staat die voor gecombineerd met de ruiter? Die staat voor ruzie, dus een boodschap over ruzie of een boodschap die niet zo fijn is. Waar het om gaat is dat er een brief kan komen of een boodschap wat best wel ruzie teweeg kan brengen. Een boodschap die niet zo leuk is, waar je best wel boos om kan worden. Dus daar staat de roede voor. Dan hebben we deze. Kan gaan om een goed gesprek, maar het kan ook gaan om een boodschap die gewoon wat lekker kletsen is, een leuke gezellige brief. Daar gaat het eigenlijk over. Deze, als er een boodschap komt, dan hebben we ook nog natuurlijk de vogels van de expanded lenormand, dus de ruiter met de expanded lenormand, de vogels. Dan staat het voor een boodschap die best wel wat dieper gaat. Het kan gaan om een sollicitatiegesprek dat je hebt gehad. Het kan gaan om een brief van een instantie die best wel serieus is. Nou, dat is in ieder geval waar het voor staat. Dan heb je het kindje. Ja, dat is natuurlijk logisch. Een boodschap over een kind of een boodschap over jouw kind. Daar staat hij natuurlijk voor. Kan ook staan over gewoon een gesprek of een spontaan gesprek. Dat kan ook. Dan hebben we kaart de ruiter met het vosje. Nou, waar staat hij voor? Dat er een boodschap aankomt die niet helemaal zuiver is, niet echt fijn. Het kan ook om een catfish boodschap gaan of een boodschap die gewoon niet klopt. Dat je zeg maar een brief krijgt van de bank, maar het is niet echt een brief van de bank. Ja, het kan best wel weer zo'n catfishbrief zijn, om het zo maar eens te zeggen. Zo'n fraudebrief. Dus daar kan die voor staan. Nou, dan hebben we natuurlijk de ruiter met de beer. En die staat voor, als we zeg maar over gedachten, dan staat het over negatieve gedachten. Het kan ook staan dat je contact weer krijgt met je moeder of met je oma. In ieder geval een familielid. En dan staan meestal deze natuurlijk voor oma of moeder. Dan hebben we de ruiter met de ster. Die staat voor goed nieuws en een hele goede communicatie. Maar in ieder geval dat er een hartenwens in vervulling kan gaan. En daar staat hij voor. Dus hoe mooi is dat? Goed, een boodschap, nummer 17, over een verhuizing. Kan ook staan een boodschap over een zwangerschap. Daar kan die zeker voor staan. Of ook in ieder geval een hele grote verandering wat er aan gaat komen voor je. Kan ook slaan op werk, dat je nieuw werk krijgt, dat daar een boodschap van komt. Of over je gezondheid, dat daar een boodschap van komt. Maar in ieder geval, het is echt een belangrijk nieuws. Dan de hond, een boodschap van een vriend van jou. Kan ook zijn dat die vriend of vriendin langskomt, dat kan natuurlijk ook. En kan ook over een gesprek gaan met een goede vriendin. Dan hebben we natuurlijk de toren. Dus de ruiter met de toren kan gaan om een instantie waar je dus bericht van krijgt. Daar staan de toren vaak voor. En dan meestal om een grote instantie waar je bericht van krijgt. Het kan ook alweer gaan over het ziekenhuis. Of het kan ook weer gaan over de belasting. Of het kan ook weer gaan over je werk. Het is echt, het kan vele kanten op. Gaat het om je gedachten, dan heeft het weer te maken met je gedachten draaien in een kringetje rond. Waar het dus ook over kan gaan, is een sollicitatiegesprek. Dus een officieel gesprek of een ander soort gesprek. Daar kan die ook voor staan, dat je daar dus een boodschap over krijgt. En als laatste de tuin. Nou, de tuin, heeft voor mij altijd te maken met netwerken. Het kan slaan op dat je een boodschap krijgt vanwege het netwerken. En het kan ook slaan op spreken in het openbaar of groepsgesprekken. En dat was weer kaart 20 wat betreft
de ruiter. Volgende keer ga ik het hebben over kaart 21 tot en met kaart 30. Ik zou zeggen tot de volgende keer weer.